De appel. Grietje de roep kropt de toen. Ze had al 5 blootjes sloot opeten. En 3 eerbeiden. Nou zit ze vol. Ze zegt een mooi plekje om als liggen te gaan. Wat ligt door in het gras? Een dikke appel. Weist u wat ik douw, denkt Grietje. Ik neem een hapje van de appel en nog een en nog een. Al meer hapjes. En zo mok ik een gankje in de appel. Ik kroep door het gankje en als ik midden in de appel ben, mok ik een holletje. Door kan ik den lekker slopen in mijn appelhoeske. Wat een goud idee. Grietje wil net een hapje nemen, maar dan heurt ze wat. Hé, wat moet dat? Roept een. Het is een aanroep. Dit is mijn appel, hè? Roept aan de roep kwoord. Ik was hier al. Ik zag de appel het eerst. Nooit waar, roept Grietje. Ik was hier eerst. Het is mijn hoes. Oeh, nooit best. Roepen kringen roezie. Ze maken nooit dat een aanstappen komt. Het is leutje Wilm. Hé, een lekkere appel, denkt Wilm. Dat is voor mij. Hap!